Elk band verdient dat bliede gezicht bij het uitpakken van een cadeautje met Sinterklaas. Daarom sammel je Anna Seeske Postma en Eva van der Meer zo volle mogelijk bjatters goed in. Het is onvoorstelbaar. We hier iets verwacht, maar dit net. Ik denk dat we wel rond de 150 cadeautjes nodig hadden. Postma van Veenwouden had haar hele carport al vol staan met cadeautjes. We hebben het bjattersgoed ontskiften van onze twee jongens. En we zijn, hier zei wat door weer mij. Ik ken hier nog orenbandjes blijven met mij. Nou, de feestdagen erom komen. Nou, meesten die het net betalen kunnen of het zwier hebben. En we zijn, we moeten eerst maar eens even jaren of er wat op aankomt qua donaties. Dus dat ga ik doen. Nou, en dat rand zo snel en zo juist het wel. Het is onvoorstelbaar. Ook Eva van Koortsertille draagt haar steentje bij. Ze sammelt het net alleen nog van Frieske band, maar ook speciaal van Oekraïense band die je verblouwen. Ik ben samen met mijn man een keer in Tsjerkije geweest, waar Oekraïnse mensen zitten. En daar had ik eigenlijk twee vriendinnen leren kennen die het net zo breed hadden. Omdat hun natuurlijk door de oorlog in Rusland en Oekraïne net meer volle hadden. En ja, eigenlijk vinden we dat elk band een Sinterklaasje had met cadeautjes. Een stuk of 100. Het dwarret nog even, maar Postma had nog onder de feestdagen. Nou, we hopen dat, natuurlijk dat ze zeggen, dat wil ik al zo lang hebben, of dat vind ik mooi. Of dat er komen pakers en beppers die van een band, lietsband, cadeautjes uitzieken. Er zit spul tussen, er zit er spul tussen, het kan nog een tweede, derde, vierde ronde mee. Dus het is echt, het is grandioos wat hier al omheen leidt.